Sportstudio in Dokkum maakt het haar sportskwallen een stukje toegankelijker. Met een nieuwe plateaulift kunnen ook mensen die het minder mobiel binnen makkelijker naar boven toe. We hebben een nieuwe plateaulift bij ons op het sportcentrum. Wij zitten al sinds jaar en dag op de eerste verdieping. En we hebben nu sinds begin dit jaar een plateaulift, zodat echt iedereen bij ons naar binnen kan komen. Nou ja, wij hebben altijd op onze gevel staan dat iedereen welkom is bij ons op de sportschool. En toen kwam mijn vrouw een keertje aanfietsen en die dacht van, hé, wacht eens even. Maar mensen die niet goed ter been zijn, die kunnen hier niet naar boven komen. Voor de oorskaf van de lift wie je wel help nodig. Daarom betocht de sportskwallen verskaten wiezen om geld in te zamelen. We hebben stichtingen aangeschreven die over mobiliteit gaan en inclusiviteit. De gemeente heeft ons heel erg geholpen. Wij zijn zelf actie gaan voeren met onze leden. Dus we hebben goede doelacties gedaan, sporten voor het goede doel. Allemaal om geld op te halen voor dit doel. En uiteindelijk hebben we hem gerealiseerd met heel veel liefde en steun van onze leden. Het plaatsen van de lift, dat wie nog net zijn eenvoudig. Voordat de plateaulift er komen koe, moest de trap eerst flink verbouwd worden. Nou, het was best wel een ingewikkeld ding. Het is een hele constructie, zoals je kunt zien. De trap moest ook nogal verzwaard worden. Maar uiteindelijk zijn ze volgens mij ongeveer een week bezig geweest om het voor elkaar te krijgen. En hij kan nu 300 kilo hebben, dus dat is wel genoeg, denk ik.